Het coronavirus had ook een grote impact op de horeca. Toch gaat het personeel van het raadhuis in Dokkum de Aron mannen net stilzitten en is er het een en al verbouwd. Man is bewezen maar zitten hier met het personeel zo van goh, wat gaan we doen? En misschien dat we nog wat van kennen. Nou ja, oproem je, skimmeitje. Toen hebben we op een gegeven moment van een nood eigenlijk een deugd maken om de bovenste verdieping. Nee, dat is die we 3 kamers met gedeeld sanitair. Nou ja, dat net meer van deze tijd. Vroeger was dat wel vrij gangbaar, maar tegenwoordig ja, is dat niet meer gangbaar. Dus dan zijn we van nou, we gaan gewoon oproemen. En toen hebben we ook besloten om mij een paar ZZP'ers nou ja, schouders eronder en dan machine van een nood ook een deugdmaatje. Hebben we die kamers verbouwd, even leegmaken, skimmen, oproemen, slopen. Nou, en toen een plan maken van hoe kunnen we dit opnieuw opbouwen. En ja, uiteindelijk hebben we toch nog heel veel dwang in, ondanks de sluiting. Nou, binnendoor ben we sowieso aan de gang in. Met de keuken wordt verbouwen en de vergruste verbouwing bij ook de bovenste etage die we helemaal opknapt hadden. Het washok, het sanitair en het lin hebben we helemaal verbouwd. En de bovenste verdieping is nu gewoon binnen 4 kamers mijn eigen sanitaire voorzieningen. En heel mooi worden.